Goedemiddag en welkom bij Joert. Sietske H. uit Nijbeets, die het veroordeeld is voor het om het leven brengen van haar vrouwen poppen, werd begin maart onderzocht in een TBS-kliniek. Sietske werd onderzocht in de Oldenkotterkliniek in Rekken. Het onderzoek zal zondagen worden en werd uitgevoerd door 3 gedragsdeskundigen. Die moeten uiterlijk 3 man letter met een eindrapport komen. Sietske H. werd eerder veroordeeld tot 12 jaar celstraf, maar tekende der heger beroepszin aan. Ze had al lang verzet in een onderzoek, maar had intussen ingestemd. Het onderzoek in de kliniek maakt deel uit van de behandeling van dat heger beroep en we dienen op verzoek van het gerechtshof. Bij een slimme onrijding sneunt in Waterswaard is een 56-jarige vrouw van Driesem om het leven gekomen. Een 59-jarige man leidt in kritieke tas staan in een ziekenhuis in Greens. Een automobilist reed de kuierders aan. Het echtpaar is aan het begin van de jong skept door een 22-jarige dwarsgenoot op de Zaanwast, een donker smeldiekje. Beide slachtoffers zijn hier in de sleer te lonen komen. Een omstander die er eigenlijk achterom reed, die had direct hulp verleend. Had direct een reanimatie tapost, maar helaas is het vrouwelijke slachtoffer is direct hier onder haar verwondingen overleden. De man is in zeer kritieke toestand in die overbracht naar het ziekenhuis in Greens, naar het UMCG. De vrouwelijke bestuurder zei dat ze de kuierders net zien had. Het echtpaar hier geen reflecterende hesjes aan, liet ze oors altijd wel aan haar als ze er in het donker op uitgingen. Een nieuwe vispassage in de Ossediek moet de visslaan in de IJsselmar flink verbeteren. Deze kilometerslange migragerivier bij kwam te Zaan, maar ook toeristen loeken. Joert binnen de plan voor een 410 kilometer lange vispassage presenteert. Die komt langs en troch de Ossediek en zorgt ervoor dat zout en zwierdwetter net bij een oor komen. Visk in de wol toch? Het moet een internationaal voorbeeldproject worden. We hebben in de wereld eigenlijk niet een gelijke kunnen vinden, zeker niet op deze schaal van een punt zeg maar, waarbij we zowel een fysieke grens overgaan, namelijk de afsluitdijk in dit geval, als ook een overgang van zout naar zoet. De vispassage kost het zo'n 50 miljoen euro. De initiatiefnemers willen een beroep doen op het waardfonds. De Belutse provincies en gemeentes binnen positief voor de plan. De verslavingszorg had in januari 20% minder mensen geholpen. En de oorzaak is de eigen bijdrage van 200 euro. Die moet zo'n begin dit jaar betalen worden voor help. Verslavingszorg Noord-Nederland verwacht het dat verslaven die het net gauw genoeg behandelen worden, nog volle meer in de problemen leidje. Tim Douwsma had juist net het Nationaal Songfestival won. Douwsma wie een van de 6 finalisten. En zijn noemer Undercover Lover kreeg de winnaarster net de meeste stemmen. Winnaar was jongeres Joan Franca, die met het nummer You and Me in mei meedocht aan het Europees Songfestival. Dat houden we in Azerbeidzjan. Heerenveen-onvaller Luciano Narsing die hoopt op speelminuten bij de oefeninterland van Oranje. Nou was dit in Engeland. Narsing meldde hem vanmiddag bij Huisterduin in Noordwijk om jong voor de allereerste keer te trainen met de Oranje selectie. Ik verwacht een leuke ervaring. Ga je spelen? Dat weet ik niet. Ik hoop dat ik hem een minuut mag maken. Maar ik ga nu naar winnen, want ik moet 1 uur... Wat een gek te winnen, hè? Ja. Hoe voelt het nou om hier zo aan te komen? Ja, goed. Veel succes. Staatsbosbeheer zal vaker hinders inzetten om het zaan bij de Keerledun bij Appelskeer los te traapjen. Juist de midden garanteren 64 ruiters in het gebied. Gewoon waar, maar er geen hinders in dit natuurgebied komen omdat er een soort vogels brieden. Het losse zaan zorgt voor een speciale biotoop. Wat is dat, meisje? Maar omdat het de laatste tijd dicht zitten ging, waar de help van hinders inroppen. Mooi en galop de bultjes op, dus dan gaat het super. Ja, het hinder vindt het prachtig, dus, en wij hetzelfde. Ja. Mooi waar. Het zou vaker kennen en het zou ik maar meer hinders kennen. Wellicht dat het bij een volgende keer de actie uitbreid worden kan. En dan nog het waar. Joene vannacht, dan rijnt het uit en trog. De temperatuur is zakkend naar 1 graad of 6. Ik moon in het Loftberoen en in de rin van de middag neemt de kans op mista. Er zit een matige westenwind en doordij leidt de temperatuur om de 10 of 11 graden in. En bij het waarbin van de eindkamer van dit jaar meer nieuws vind je op omroepfriesland.nl en op zijn oren in een nijjoord. Graag tot dan.